Spec Kit Library. Waarom hebben wij dit library nodig en wanneer kunnen wij dit gebruiken en hoe kunnen wij dat doen? Deze 3 vragen ga ik beantwoorden in deze video-opname. Wanneer jij een prompt geeft aan AI-assistent, de AI-assistent gaat heel veel aannames doen om jouw prompt te uitvoeren. En de resultaat die jij zou krijgen is gebaseerd op de aannames die de AI-assistent heeft gekozen. Daarom, de eerste resultaat die jij zou krijgen van de AI-assistent is vaak niet zo goed. Dan moet jij die AI-assistent aanvragen om iets te aanpassen of iets te verbeteren. En dat betekent tijd en geld verspilling. Met Spec Kit Library kunnen wij deze probleem verminderen of misschien oplossen. Hangt af van de specificatie die jij zou geven aan de Spec Kit. Hoe meer specificatie jij geeft aan de Spec Library, hoe beter resultaat jij zou krijgen. Wanneer hebben wij deze library nodig om te gebruiken? En wanneer het is overdriving om dit te gebruiken. Spec Kit Library is handig volgens mij voor een nieuw project, voor een nieuwe functionaliteit, maar niet klein, alleen grote functionaliteit. Niet nodig of volgens mij overdriving voor een kleine bug. Hoe kunnen wij deze library gebruiken? Er zijn meerdere stappen die moeten wij volgen. Het is niet zoals een prompt, gewoon iets schrijven en klaar. Maar zoals ik zei eerder, voor een kleine prompt of voor een kleine update is niet nodig om Spec Kit te gebruiken. Er zijn meerdere stappen die moeten gevolgd worden om te kunnen Spec Kit Library gebruiken. Wij gaan deze 1 bij 1 doen met een voorbeeld. De eerste stap volgens de documentatie dat wij die Specify CLI moeten installeren. Het geeft een error eigenlijk vanwege die XYZ. De XYZ betekent welke versie moeten wij kiezen voor die Spec Kit Library. Om deze te kunnen oplossen, ik ga gewoon deze verwijderen. Dat betekent dat de laatste versie van Spec Kit Library moet geïnstalleerd worden. Ja, nou, Spec Kit Library is geïnstalleerd en wij kunnen wel die Specify CLI gebruiken. De volgende stap is to initialize the library in my project. So, dit is mijn project. Ik kan initialize the library here. Hij zegt de project is niet empty. Dat klopt. Yes. Dus hier heb jij alle AI-assistent die Spec Kit gebruikt. Dus hier zien wij Claude, Kilocode, Kimi, Codex en hier hebben wij Cursor. Voor nu ga ik Claude gebruiken, maar wij kunnen dat later veranderen naar Codex bijvoorbeeld. Ik gebruik Windows, dus ik ga met PowerShell. Dit is mijn project. Wat wordt het eigenlijk nog gedaan? Hier wordt het die Specify folder toegevoegd en de Cloud MD file ook toegevoegd aan mijn project. En dit is eigenlijk een Angular project met Firebase als een backend. 2 folders worden generated. De eerste folder heet .specify en dit is de main folder. En de tweede folder heet .cloud. Die .cloud folders heeft alleen skills. Als ik ga deze openen, zie ik alleen skills folder. En deze skills eigenlijk worden gebruikt door Spec Kit Library, zodat het via cloud zijn commands kan uitvoeren. In dezelfde project, ik kan ook andere AI-assistent gebruiken, bijvoorbeeld Codex. Hoe kan ik dat doen? Hoe kunnen wij dat doen? Gewoon via specify init commands. En dat betekent initialize Spec Kit Library inside my project. En hier heb ik niet gegeven welke AI-assistent wil ik gebruiken. Als ik dat niet direct geschreven, gaat hij alle mogelijkheden die hij heeft hier laten zien. Hier zegt hij, deze file is niet empty. Dat klopt. Ja, ja. En hier zien wij eigenlijk alle mogelijkheden die kunnen wij gebruiken. Dus vroeger heb ik Claude gekozen. Nu ga ik Codex gebruiken. Dus wat zien wij hier eigenlijk? De Specify folder is de main folder. Dus wordt het niet een nieuwe Specify folder generated. Alleen agents folder. Dus de main folder blijft hetzelfde, Specify folder. En nu hebben wij 2 andere folders die worden generated via Spec Kit Library. Agents folder en Cloud folders. Allebei hebben skills van Spec Kit. Spec Kit is een abstraction die komt above de AI-assistent. Dus er zijn hier geen hardkoppeling. Er zijn loskoppeling. Dus de Spec Kit kan Cloud AI-assistent gebruiken of Codex of andere AI-assistent. Spec Kit Library gaat ook 2 files genereren. Agents MD en Claude. Het is gewoon de stap die begin je Claude gaat gebruiken om te werken. En wat houdt het erin? Gewoon gaat de plan van Spec Kit om te lezen. Om de Spec Kit Library te gebruiken via Claude of via Codex, wij kunnen gewoon gaan naar de Claude CLI bijvoorbeeld doen. En hier via gewoon die command kit. Hier kunnen wij
alle commands van Spec Kit Library zien. De eerste command die moeten wij uitvoeren via Spec Kit Library, Spec Kit Constitution. De Spec Kit Constitution is een file die heeft alle regels die de project moet altijd lezen voordat de AI-assistent een task gaat uitvoeren. Dus wij gaan naar de Specify folder. Hier kunnen wij in de memory zien de Constitution MD. Dit is gewoon nu een concept, een voorbeeld. Dit is leeg. Wij moeten deze zelf invullen op basis van alle regels die onze project volgt. Om onze Constitution te schrijven voor een bestaande project, wij kunnen gewoon zeggen naar de project and analyze the project and make a constitution based on the regels and rules die worden gebruikt in de project. En wat heb ik eigenlijk gemaakt? Ik ging naar ChatGPT en ik heb hem gevraagd, hoe kan ik deze prompt nog beter maken voor Spec Kit Constitution? En ik heb deze gekregen van ChatGPT. Dus wat ga ik nu doen eigenlijk? Ik ga deze kopiëren, copy-paste, enter. En hier gaat hij de Constitution voor mij maken. In de tussentijd ga ik jullie vertellen over mijn project. Het is een Angular project met Firebase as a backend service. Het is een finance management service voor een barbershop. Deze project is gemaakt alleen voor training en testing. Die heeft een dashboard, sales, worker sales, daily money register, business overview. Wat ga ik nu doen eigenlijk voor deze project? Deze project heeft geen dark mode. Dus wat ga ik doen? Via Spec Kit Library ga ik dark mode toevoegen aan deze project. Cloud Code heeft de Constitution voor ons gemaakt. Dit is de Specify folder in de memory Constitution. Alles eigenlijk moet hier worden geschreven. Het is nog leeg eigenlijk. Dit is gewoon een voorbeeld, example. Dus hij heeft deze voor ons geschreven op basis van wat heeft hij gevonden in mijn project. Daarna komt de vraag, do you want to override Constitution MD? Yes, ik ga zeggen yes. Dus wat gaat hij nu doen? Gaat deze opslaan in de memory folder. Die hoort bij Specify folder, de project. Hier. Hij heeft hier deze overwritten. Derde stap is Spec Kit Specify. Wat doet Spec Kit Specify precies eigenlijk? Het is een story die jij krijgt van die product owner. Het is precies hier wat moet jij schrijven voor Spec Kit. Bijvoorbeeld voor mijn project wil ik in dark mode. Wat heb ik gedaan eigenlijk? Om story te schrijven. Ik heb ChatGPT gevraagd om story te maken. Hij heeft dat voor mij gedaan, zodat ik bij Spec Kit Specify kan gebruiken. Dus het is precies zoals product owner, user requirement, acceptance criteria. En hier is de omschrijving. Dus wat ga ik doen? Ga ik deze gewoon copy-paste. Dus dit is de story. Die moet ik doorgeven aan die Spec Kit. Hier maakt hij een nieuwe branche voor onze spec. En het is verplicht om deze te accepteren. Want Spec Kit gebruikt branches om zijn werk te doen. Cloud Code is klaar om met de command Spec Kit Specify. En voor elke Specify command maakt Spec Kit Library een nieuwe branche met de naam van die story. Dus onze story was dark mode support. Dus hij heeft een nieuwe branche gemaakt met de naam dark mode support. De story die hebben wij aan hem gegeven, heeft hij geschreven in meer dan één story. Edge cases, requirement, functional requirements, measurable outcomes, assumptions. Do you agree? Do you want to create a spec MD? Yes. Hello, indeed. Dus hij is klaar met Spec Kit Specify. Zoals ik zei eerder, Specify is gewoon user story of de story die wij krijgen van die product owner. En hij zegt, jij bent nu klaar voor een Spec Kit plan. Maar we gaan nu naar de project. Hier in de project zien wij dat is een nieuwe folder gemaakt. Die heet specs. In de specs folder
is een folder die heet Dark Mode Support. Dit is onze story. Die hebben wij via Specify gevraagd van Spec Kit. En hier wordt het eigenlijk de spec die Spec Kit Library zou uitvoeren. Deze spec eigenlijk wordt het in 3 stuks gemaakt. Dus 1 story 2 en story 3. Dus de volgende stap is plan. Met Spec Kit plan gaan wij die technical specification geven aan de Spec Kit. Dus de volgende stap nu eigenlijk Spec Kit plan. Maar voor de Spec Kit plan zijn ook een command die kunnen wij uitvoeren, zodat wij die aannames kunnen vermijden. Het is clarify, Spec Kit clarify. De bedoeling met deze command dat als die AI-assistent is niet zeker over iets en hij gaat aannames doen. Deze aannames moet hij eigenlijk met deze command met ons bespreken voordat hij die aannames uitvoert. Ik ga nu zeggen, Spec Kit clarify code. Dus wat gaat hij nu doen eigenlijk? Hij gaat de story die heeft hij geschreven. De user stories die heeft hij geschreven in 3 stuks opnieuw lezen. En hij gaat daar kijken. Zijn daar aannames of niet? En als daar een aannames, gaat hij dit met ons bespreken. Kijk. Hier de eerste vraag. Dus hij heeft wel iets gevonden. Dus en hij gaat deze met ons bespreken. Dus question 1. Het is een van die edge cases. En hier geeft hij ons 3 mogelijkheden. En met recommended option. Hij zegt voor mij die recommended option is option A. Dus wat kan hij hier geven? A, B of C. Dus ik ga met zijn recommended option. Dus ik ga A typen. Enter. Dit is nog een vraag eigenlijk. Hij zegt als die app is open in 2 browsers. Dus en hij recommended that in sync across tabs automatically. Ik ga met zijn recommendation. Dus alle aannames die hij heeft gedaan in de story, gaat hij met ons bespreken, zodat wij op de hoogte blijven van alles. Dus hier gaat over de buttons. Zijn recommendation is A, maar ik wil eigenlijk niet gaan met zijn recommendation. Ik wil eigenlijk drop-down list. Dus select out list eigenlijk. Dat is beter voor mijn project. Dus dus hier ga ik niet met zijn recommendation. Daar ga ik B kiezen. Dus hij is klaar nu met clarify command. Hier geeft hij ons een summary. Wat wordt het eigenlijk gedaan? Dus wij zijn nu klaar voor de volgende stap. Spec Kit plan. En hij heeft dat voor ons gewoon geschreven. Spec Kit plan. Dus hier gaan wij die tech stack kiezen voor die Spec Kit library. Zo kleine opmerking. Spec Kit clarify command is niet een verplicht command, maar een optional command. Maar het is handig om die aannames te vermijden. De volgende command is Spec Kit plan. Wij kunnen gewoon enter drukken, dus hier kunnen wij niks schrijven voor hem. Gewoon Spec Kit plan. Wat gaat hij hier doen eigenlijk? Hij gaat een tech stack voor ons maken, based on the project die hij heeft gelezen. En deze gaat hij maken op basis van een search die gaat hij nu eigenlijk uitvoeren op internet. Dus hij gaat zoeken wat is de beste manier om deze story te uitvoeren. Enter. Hij is klaar met Spec Kit plan command. Dit is die summary. Wat wordt gedaan? Zoals ik zei, hij heeft een research eigenlijk gemaakt om deze technical stack te maken. De volgende command is Spec Kit tasks. Maar voor dat, we gaan even gaan naar de project. Eerst contracts. Dit is de plan die hij heeft voor ons gedaan. Dit is de technical context. Dus dit is de technical stack die hij zou gebruiken om deze story te uitvoeren. Volgende stap is Spec Kit tasks. Dus dit is eigenlijk de laatste stap voor die implementatie. De stap die komt na deze stap is implementatiestap. En die implementatiestap is de moeilijkste stap. Dus in de implementatiestap gaat hij de AI-assistent bedoel ik heel veel tokens gebruiken. Daarom
Het is beter hier eigenlijk om te geven aan die Spec Kit tasks dat ik wil graag dat andere AI-assistent die goedkoper dan Cloud Code dat uitvoeren. Want het is eigenlijk nu alles helder voor die AI-assistent. Ook voor goedkope AI-assistent. Het is makkelijk om dat te uitvoeren, want het is alles helder, alles duidelijk voor hem. Dus wat ga ik nu doen eigenlijk? Ik ga zeggen tegen Spec Kit, ik wil deze task wordt geschreven, zodat Codex kan deze implementeren. Hij is klaar met de task command. Dit is een summary. Hij heeft een tasks md file gemaakt. En hier wordt het eigenlijk precies geschreven hoe kan een goedkopere AI-assistent de technische plan implementeren. Dit is fase 1. Geeft ook een voorbeeld voor die AI-assistent. Dus het is eigenlijk heel nauwkeurige task, zodat goedkopere AI-assistent kan deze heel makkelijk uitvoeren. Wat gaan wij nu doen eigenlijk? We gaan nu Codex gebruiken om de tasks die wordt gemaakt voor ons te implementeren. We gaan switchen van code naar Codex, zodat Codex kan deze tasks voor ons implementeren. Dus ik ga hier exit doen en ik ga Codex. Er is eigenlijk voor de implementeren, wij kunnen ook andere command gebruiken. De command heet analyze. Wat doet deze command eigenlijk? Deze command gaat naar deze file, naar deze folder, en hij gaat controleren. Heeft deze files en folder met elkaar goede verband? Het is niet verplicht. En ik ga het niet gebruiken. Dus ik ga direct naar implementatie met Codex. Dus Spec Kit implement. Codex is klaar met het implementeren van de tasks die hebben wij gemaakt via Cloud Code. Het duurt ongeveer 23 minuten om dat te doen via Codex. Ik ga nu kijken naar de resultaat van Codex. Dus hier heeft hij een thema toegevoegd. Lijst zoals ik heb hem gevraagd. Dark. Hij heeft deze nog niet aangepast. Maar de rest zie ik prima eigenlijk. Wat wordt het gedaan tot nu toe eigenlijk? Is prima. Hij heeft alleen deze niet goed gedaan. Dus kan ik weer terug naar hem en hem vragen om deze te aanpassen of te verbeteren. Wat kan ik ook doen eigenlijk? Ik kan terug naar Cloud Code en hem vragen om review te maken over die changes die Codex heeft gemaakt. Daarna neem ik die summary van Cloud Code en ga terug naar Codex en vraag Codex deze te implementeren. En zo ben ik zeker eigenlijk dat alles goed gedaan. Ik ben blij met die resultaat die heb ik gekregen.